Woman 100%. Sranataki makes it bekend. Okidoki, welkom kijkers, ik ben Ryan Nadalen en de komende minuten ga ik je alles vertellen over de Sranataki Street Lounge Party. En dat gebeurt op 30 augustus aanstaande in de Domineestraat. Om je een beetje beter beeld te geven over de Sranataki Street Lounge Party, laten we even kijken naar wat beelden van de vorige keer. Alright, ik hoop dat je een beter beeld hebt wanneer we praten over de Sranataki Street Lounge Party. DJ Gilly, de Splashmaster, doet de Sranataki Mix voor de 9e keer. En dat is geen kleine tory. En elke keer doen we weer genoeg artiesten mee. Om je een beeld te geven van de artiesten die op het podium zullen staan zaterdag aanstaande. Denk aan Miriam Simone, denk aan Aikingai Oppo, Cadency, Joanne en Villa, Cyril en de Molof Band, ook nog hooggedrukt. Maar we hebben ook nog top DJ's, dansgroepen en de Parbo Brass Band. Eigenlijk er is nog veel meer, maar we gaan je alvast een beeld geven over enkele artiesten die een shout-out hebben gedaan. Speciaal voor de Sranataki Lounge Mix Party. Hey yo, what's up Suriname? Zaterdag 30 augustus, Domineestraat vanaf 4 uur. Sranataki 2014, deel 9. You know say, you have to be there, otherwise you gonna miss Adika on the show. Them never know who the girl is. Kalamani she there, Adika run this. Wrong skin, fast touch, cute face, curly boss, back calibration, you don't like it, lost. Boom! Yo, zaterdag 30 augustus, Domineestraat, Sranataki Show, den followers ook van de partij, you know. Hey yo, dit is CJ en ik ben Tigri Boy. En op zaterdag 30 augustus 2014 zijn wij ook aan de Domineestraat. En waarom? Omdat er Sranataki Show daar is. Sranataki 2014 deel 9. En ik zie jullie daar! Yo, is je boy Shaq, is je boy Young Faye en wij zijn No Space. 30 augustus, Domineestraat, Sranataki Street Lounge Party. Be there or be square. Alright, thank you artiesten natuurlijk voor die shout-out. Je weet waar je moet zijn. 30 augustus aanstaande, dat is deze zaterdag, ben je in de Domineestraat. Het gaat gewoon gebeuren. Weet je wat zo leuk is van Sranataki? Ze hebben ook nog een ander onderdeel en dat is de Sranataki Districten Tour. Ze hebben eerder ook nog Sranataki Scholen Tour gehad. We hebben ook nog Sranataki Bassi, dat zijn de t-shirtjes. Om dat even te laten zien, die kan je ook nog halen die dag tijdens de Sranataki Street Lounge Party. Maar om terug te komen, Sranataki Districten Tour die probeert talenten te ontdekken op de scholen. We zijn naar verschillende scholen geweest in verschillende districten. En wat de Splashmaster DJ Gilly heeft gedaan, jong talenten die we daar ontdekt hebben, die staan ook op het podium die dag. Is that you all?
Dus, wat gebeurt er zaterdag aanstaande, deze zaterdag? Die komt de kast doen. Kom dichterbij. Laat me je het even vertellen. Zaterdag aanstaande, de Sranataki Street Lounge Party. Dat wil zeggen, de Sranataki Mix deel 9 wordt in de Domineestraat gepresenteerd. De artiesten zijn allemaal ready. Ben jij ready? Ik praat over de Domineestraat. Blijf kijken, want ik neem je mee om je te laten zien waar het allemaal gaat gebeuren. Suriname, hoe ready gang? Is dit Chapa Chapa beat? Tamaru en DJ Splashmaster, okay? Representing the DJ Gilly, Splashmaster, reggae music, I know Shalif. Love situation, check it out. Oh. What up, it's your boy Chucky. Big up Splashmaster, DJ Gilly, Sranataki. Bless up, this is Dwayne Stevenson from Augustown and in tune to the Splashmaster. Yes, I say DJ Gilly, big up yourself. I'm on it now, DJ Gilly. Turn it up, turn it up, turn it up, fire hot. Oké, ik ben al in de Domineestraat en om exact te zijn, Hoek Jodenbree en Domineestraat. Hier gaat het gebeuren, hier komt het podium, aan deze kant komt het podium, hier aan de kant van Dresscode. En over de VIP-boot gesproken, want we hebben ook een VIP-boot, die komt juist aan de kant van Dresscode. Deze kant van de Domineestraat, Hoek Jodenbreestraat. En aan de andere kant, Hoek Domineestraat en Steenbakkerijstraat. Dit wordt gewoon die party area waar het moet gaan gebeuren. Zaterdag aanstaande, de Sranataki Street Lounge Party. Kotek wel wakka in de Domineestraat even. Oké, de Sranataki Street Lounge Party wordt niet voor de eerste keer gehouden in de Domineestraat. Zoals je weet is het elke keer weer gewoon lekker druk. Je weet wanneer het Eurojaar is, toch die sfeer, hoe het druk is gewoon hier naar daar. Dat hebben we elke keer weer gezien tijdens de Sranataki Street Lounge Party. Een van de grootste feesten elk jaar en nog steeds is de Sranataki Lounge Mix Party. Wat gebeurt er op de Sranataki Lounge Mix Party? De Street Lounge Mix Party is dat de Sranataki Mix wordt gepresenteerd door de Splashmaster DJ Gilly. Er zijn een heleboel artiesten op die CD en die artiesten zie je dan live, gewoon hier in de Domineestraat. Wat het leuke is van deze tory, deze party is gratis. Het is een street party, gratis en jij kan dan sowieso aanwezig zijn. Het enige wat we nodig hebben, jouw lekkere vakantievibe, geen fitmangs. Je kan niet met drank naar binnen en ook geen eten, dat hebben we volop hier. En security, dat is gewoon op en top wanneer we praten over de Sranataki Street Lounge Party. Big up Sranataki Mix, in body go van fundering. Wie zullen dit op een schema voor den boy? Maar stil Sranataki na fundering, big up DJ Gilly en Srefi. Dit is de andere kant van de Domineestraat. Vorig jaar was het podium aan deze kant. Dit jaar doen we juist het podium daar bij Dresscode. Wat ik je ook moet vertellen, Sranataki Districten Tour die ontdekt jong talent en die staan ook op het podium. 3 daarvan zullen we zaterdag aanstaande hier hebben in de Domineestraat tijdens de Street Lounge Party van Sranataki. Daarnaast is er ook een super intro in elkaar gezet voor de Sranataki Mix. De Splashmaster DJ Gilly nodigt jou daarom uit om hier te zijn in de Domineestraat. Zaterdag aanstaande, dat is 30 augustus. Nowhere else dan hier in de Domineestraat. Zijn jullie aanwezig? Make it bad, you know. Oké. Saka. No, mi no vergiti. No, aseti, Domineestraat toch? Ja, ik ga die, ja, al die fans, ja, inderdaad. Ja, zit die. Oh, sorry, je hebt het gehoord. De Splashmaster DJ Gilly nodig je nogmaals uit om aanwezig te zijn deze zaterdag 30 augustus in de Domineestraat. We hebben topartiesten. Om even die line-up officieel te maken. We hebben Miriam Simone, Adika, No Space, Iking I Oppo. We hebben ook nog Cadency die we lang niet hebben gezien. Cyril en de Moorlove Band, hoge druk. Er zijn een heleboel top DJ's die ook deze zaak supporten.
de Parbo Brass Band, niet te vergeten, ook een Taza Band. We hebben enkele dansgroepen en we hebben jou erbij. De Splashmaster DJ Gilly is nog ook officieel op de set met de introductie van de Sranataki Mix Part 9. De Sranataki Bassi t-shirts. Dat is een mooie t-shirt, hè? Die kan je ook nog halen op de dag van de show. Deze t-shirt moet je echt wel hebben, want het is een limited edition. Volg ons always on Facebook. Volg ons ook on YouTube. Volg de Splashmaster DJ Gilly on Facebook. En ook de Sranataki page kan je volgen voor alle updates. Voor VIP Boot kan je bellen op 8512-502. Dan kunnen we dan afspraken maken met jou over de reservering. Ik zie je zaterdag 30 augustus vanaf 4 uur in de middag tot en met 2 uur in de avond. Hier tijdens de Sranataki Street Lounge Party. Toen hij uitkwam met zijn Sranataki mix. En toen Sranataki uitkwam was iedereen verkocht. Met zijn Sranataki mix is hij toch best wel gegroeid. De vraag daarnaar is toch is groot. Dus, en hij blijft het doen. En vooral hoe hij dan Surinaamse artiesten bij betrekt om toch zijn ding te doen. Dus ik vind het super. En komt hij gewoon aan je resu. Annoteren man, amane doen next year. My boy, large, you know. Big up. Misrevi en verwacht voor Sranataki dat out there. Lik van abde bezig, nationaal, lik zo internationaal. Isabito, dat amandewa upliftment die alle de Sranang artiesten en dat na Sranataki ochade go dapetu. Flashmaster!